Beste mensen, wij zijn hier vandaag aanwezig bij de Vereniging van Postzegelverzamelaars Friesland. En die hebben hun jaarlijkse beurs. Op deze beurs hebben we allemaal verschillende standhouders. Die verkopen postzegels, clips, noemt je maar op, tot sigarenbandjes toe. Ik heb wel een heleboel school dat ik niet wil, maar ja, dat wil je ook niet hebben. Nee, ik heb wel een heleboel. Je wilt het. Ja, Ik wil meer verkopen. Ja, nee. Ik kom uit Gwaingeer. En mijn grote hobby is postzegels verzamelen. Nou, verzamel je handelen. Is zo'n dag altijd leuk? Het wordt het soms te lang. Nou, je moet het, nou, als je wat verkeerd wordt, dan moet je het in een mond doen. Dus wat over moet je erbij binnen hebben. Jou binnen je het op zich? Ja, elk naar munten, maar de man die ik hammer, die is je net. Die is naar Veendam, daar is ook een heel grote beurs. Dat jou binnen eens op een verkeerde beurs. Elk al, ja. Ja, maar ja goed, ik rem hier ook wel mee. En wanneer is zo'n dag voor jou nou een slagen dag? Nou, alles is net slagen. Omdat die munten er net binnen. Maar ging jou wel mooi maar praten? Nee. Zo, ik maak nog steken wat, ha? Van alle jaren. Goedemorgen meneer. Goedemorgen, meneer. Kan ik u helpen? Ja, ik heb in het verleden een paar boeken. Die heb ik hierin. Ik doe er niks meer mee. En wat had u in gedachten om daarvoor te krijgen? Ja, wat ik had in feite even zeggen, nou, 100 euro. Nee, 100 euro gaat hem niet worden. 75 wel. Nee, ook niet. Nou zeggen we jou niet eens even een onderhandeling. Dat jet er ik bij. Jazeker. Want als je niet inkoopt, kun je ook niet verkopen. En dat is het hele leven. Als je een verzameling hebt, krijg je ook altijd dubbele. Vroeger heette dat ruilen en van ruilen komt huilen. Ik heet Iepke Huisman en ik verkoop hier alle bankbiljetten en munten. Oh, dat zie ik al van bijna al. Vreemde munten, ik moet alles weten van de raad. En dat doe ik mijn munten. Ja, dit is het verneemde teentje van Liefdink. En na de oorlog kregen alle volwassen Nederlanders één teentje. Maar dit kan haast iedere Nederlander wel. Zie je gewoon. Daar moesten ze wel een hele week voor werken, hè? Net vergeten, die week in Buzielt. Er waren meisjes die moesten niet een week voor werken. Maar nevens mij wordt het samelen wel hield iets minder. Oh, dat valt wel een beetje aan, maar ze samelen je oren dingen. Ja. Plaatsjes op internet. Hè? Foto's van hunzelf. Alle dagen zien je nijen. Dat is echt mooi.